Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Ik ga het hebben over de vergelijking met de jaren 30 van de vorige eeuw. Toen waren er een paar landen die duidelijk aangaven dat ze plannen hadden. Plannen in het buitenland. Duitsland gaf aan, wij willen alle Duits sprekenden in het Duitse Rijk krijgen. Japan gaf aan, wij willen een Japans Rijk creëren. En dat willen we in China, dat willen we in Korea en we willen dat in heel de oceaan om Japan heen. En we weten wat dat is geworden. Op dit moment zien we hetzelfde. Er zijn 4 landen in de wereld die heel duidelijk hebben aangegeven, wij willen meer dan waar we nu zitten. En het eerste land is Noord-Korea, die heeft aangegeven, Zuid-Korea is van ons. En die oorlog die ze in 1950 begonnen, die is nog steeds niet voorbij. Maar het is duidelijk dat ze nog steeds meer willen. Het tweede land is Iran. Iran heeft aangegeven, wij willen de dominante factor in de islamitische wereld worden. En wij willen delen van Irak, delen van Syrië, delen van Libanon onder onze invloedssfeer krijgen. En we willen Israël van de kaart vegen. Het derde land wat ik wil noemen is China. China heeft aangegeven, wij willen Taiwan hebben. En Taiwan is China. Nou is Taiwan heel kort Chinees geweest. Maar eigenlijk is Taiwan geen Chinees eiland. Het was een eiland wat in meerdere handen is geweest, maar daar woonde een apart volk. Na de burgeroorlog in China zijn er dus heel veel Chinezen zijn naar Taiwan getrokken en hebben daar een nieuw land gesticht. Maar Taiwan is in feite niet van China. Dus ook dat is toch een oorlog die eraan zit te komen voor meer expansie. En China heeft gezegd, heel de Zuid-Chinese zee is van ons. En zijn daar ook daadwerkelijk eilanden aan het veroveren, letterlijk veroveren op de landen daaromheen. Dus dat is heel duidelijk. En het vierde land wat ik wil noemen is Rusland. Rusland heeft plannen om Oekraïne te veroveren. Mag duidelijk zijn dat dat een plan was. Heeft al een stuk van Georgië terug. Heeft duidelijk aangegeven, wij willen Finland, de Baltische Staten, Roemenië, Hongarije, Moldavië, dat soort landen willen we allemaal weer onder onze invloedssfeer brengen. En als je dat niet wil geloven, kijk dan naar de Russische televisie, want het is bijna dagelijkse kost, want dat wordt de Russen voorgehouden. Dus dat zijn in de wereld 4 belangrijke landen die zeggen, wij willen meer. En dan kan je heel veel commentaar hebben op het Westen, maar er is nergens in het Westen een land te benoemen die zegt, wij willen meer. De uitbreiding van de NAVO met Finland en Zweden was niet omdat wij gesmeekt hebben van wil je alsjeblieft lid worden. Nee, dat was omdat Zweden en Finland graag lid wilden worden. Wij zijn Oekraïne steeds aan het tegenhouden om lid te worden van de EU en lid te worden van de NAVO. Het is dus niet van, oh kom er alsjeblieft bij. Nee, we zijn dat aan het tegenhouden. Dus in die zin is het duidelijk waar de agressiviteit zit en waar die dus eigenlijk niet zit. En vanuit het dictatoriale gedeelte, want die 4 landen die ik heb genoemd zijn dictatoriale landen, is het zo dat ze zichzelf als heel sterk zien. En ze vinden het zwakke democratische Westen vinden ze maar niks. En waarom vinden ze dan het Westen zo zwak? Die democratie zegt, je hebt een regering en een oppositie en die mogen elkaar flink zwart maken. En dat gaat heel goed op sommige plekken en dat gaat soms minder goed. Zoals in Amerika gaat het op dit moment gewoon minder goed. En ook in Europa zijn er gewoon plekken waar het minder goed gaat. Waar dan partijen ontstaan die mensonvriendelijk zijn, zal ik het maar eventjes zo noemen. Maar die in ieder geval ook de democratie geen warm hart toedragen. En toch, de democratie is eigenlijk wel de sterkste manier om geregeerd te worden. Er zou misschien een betere manier zijn, maar die is dan nog niet ontdekt. Het geeft in ieder geval de bevolking heel veel ruimte om zich te ontplooien. Meer dan in een dictatuur. Want in een dictatuur kan alleen degene zich ontplooien die dus voor de dictator is. In een democratie kunnen alle partijen zich ontwikkelen. En dat is dan een van die voordelen van de democratie.
Waarom zijn die dictatoriale machten elkaar aan het vinden? Nou, dat is onder andere dus omdat ze elkaar zien als sterk. En Noord-Korea ziet in Rusland een sterke partner. En dus heeft Noord-Korea gezegd, hey Rusland, wij gaan jou helpen als je ons ook helpt. Hetzelfde eigenlijk ook met Iran. In Iran is het zo dat ze nu Russische hulp hebben. Nou, en die hulp is keihard nodig. Wat is nu die Russische hulp? Die Russische hulp is dat de Russische marine nu bij de havensteden van Iran ligt. Dan denk je, ja, waarom is dat dan? Nou, hun radar kan een scherm leggen over die haven. En we weten dat Israël nog wraak wil nemen voor de aanval die Iran heeft gedaan op Israël. En we zien dus nu dat als Israël dat doet, dan heeft Israël een keuze te maken. Of ze laten die havens als doel liggen en doen daar niks mee. Of ze vallen aan en proberen die radarbeelden van de Russen zo te storen dat ze geen nut hebben. Of ze vallen eerst die Russische schepen aan en hebben daarna vrij spel in Iran. Hoe dan ook, de kans op het uitbreken van de Derde Wereldoorlog neemt toe nu die dictatoriale landen elkaar gaan zoeken en daar dus allianties vormen. En ik ben dus bang dat de escalatie daarmee bijna onafwendbaar gaat zijn. We weten dat Israël nog gaat komen, maar we weten ook dat Noord-Korea in Oekraïne gaat opereren. Wat is dan de reactie van dat zwakke Westen? En wat gaat er dan gebeuren? Wat gaat een Zuid-Korea dan doen? Want die weet ook dat is omdat die Noord-Koreanen iets terugkrijgen. En Noord-Koreanen gaan straks samen met de Russen Zuid-Korea aanpakken. Dus is het misschien toch wel verstandig van Zuid-Korea om dan nu al hulp te bieden in Oekraïne. Om die ambitie van Rusland en Noord-Korea daar mores te leren. Nou, zo speelt dat allemaal nu zich uit. Ik ben er niet gerust op, laat dat duidelijk zijn. Nou, de Amerikaanse verkiezingen komen er dan ook nog aan. En laat het duidelijk zijn, Trump wordt in mijn ogen weggevaagd. Nou, en alleen het punt wat we dan gaan krijgen, is dat er dus veel onrust gaat ontstaan. Want die verkiezingen, die zijn al begonnen, hè? De mensen kunnen al stemmen. Er wordt ongelooflijk veel gebruik gemaakt van vroeg stemmen, gelukkig maar, want dat is een goede zaak. Maar rechts is die verkiezingen aan het saboteren. Op verschillende manieren. En ik ben bang dat als die uitkomst uiteindelijk er is, dat er toch wel een nodige onrust gaat ontstaan en er mogelijk pogingen gedaan worden om die uitkomst, die voor Harris is, om die te beïnvloeden. Op welke manier dan ook. Een tweede 6 januari zou kunnen, maar het kan ook zijn dat de rechtse partij probeert om de hoogste rechters zover te krijgen dat die de verkiezingen gewoon gaan toegeven aan de Republikeinse partij. We moeten dat allemaal afwachten, maar mijn indicatie, ondanks alle polls die er nu zijn, mijn indicatie is dat Trump volledig wordt weggevaagd in deze verkiezingen en dat het dan over en uit is. Maar over en uit totdat de rechtszaken en of de opstanden gaan komen. Ik ben toch bang dat daar wel iets van gaat komen. Vond je het video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk ook op het belletje, krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Houdoe!